Als wij die wedstrijd winnen, wat er dan in Jeskenhuizen gebeurt, is dat wij een parkeerprobleem hebben. En dat we een paar tribunes bouwen moeten, denk ik. Want we hebben maar één ontsluitingsdik. Dat is de Striependik, daar ben je hem krijg weer heen. Hij is even voor 5-4-2. Wedstrijd van je leven. Stemmen ze naar rebellen. Ik heb mijn taak dienen voor Stichting Sammy. Hoppakee! Komend weekend is de finale van de wedstrijd van je leven bij ESPN. En daarin krijgen we te jaren al wij die wedstrijd van je leven wonen. Dat zijn voetballers, oud-profvoetballers en ik voetbalsters die stad binnen en die speel je nou onder de naam FC de Rebel. Dus dan betekent dat speel je in Sjaak Polak en die van de meiden en zulke soort spelers. Ik heb uw team opjong en dat wil eigenlijk een beetje beginnen als een grapje van we zullen wel met het eindigt. Maar inmiddels bij de laatste 10, dus het is nou serieus. Het is nou aan. De oud-voorzitter Christian Doorn die zei van ik moet eigenlijk aan Stichting Sammy denken als ik jij de wedstrijd van die leven. Hè. Die bijen die vechten echt de wedstrijd van hun leven uit. Stichting Sammy is een stichting die is opgericht door de ouders van Sammy. Een jonkje dat op 4-jarige leeftijd stoorn is aan hersenstamkanker. En zij willen hun inzetten om de kans de kans op genezing te verbeteren. Voor u is het een leuke wedstrijd. Je kan een leuke wedstrijd winnen. Maar het is eigenlijk wel heel mooi dat we dit dan delen gaan met de stichting. Zodat wij er wat aan hebben en dat zij er wat aan hebben. Op het moment dat al die mensen hier langs de kant staan en dat is dan eigenlijk de winst wie te behelpen. Ik denk dat dat wel heel mooi is. Ja. En dan Itskehuizen wat meer op elkaar. Dat zou ik heel erg mooi wijzen, ja. We hebben net met z'n allen gestemd voor jullie. De hele tent gaat uit de vat. Hey! Stemmen, stemmen, stemmen!